Drie cruciale momenten beslissen deze wedstrijd. Dit is de eerste, dit is Hens. De tweede is gewoon vasthouden. En dat zijn twee momenten waarbij de scheidsrechter niet doet. In de klutsen en uit de draai schiet ik die bal. Kijk, het is misschien wel, hij komt wel dichtbij me, dus uit de reactie kan hij niet zoveel doen. Maar als hij zijn hand hier heeft, boven zijn hoofd, dan moet hij gewoon fluiten en hij ziet het ook gebeuren. Ja, dan kom je 1 op 1 met de keeper? Ja, ook. Ik bedoel, kijk, daar moet ik me misschien laten vallen. Maar ja, goed, uit de reactie wil ik die bal maken en hij gaat er niet in. Dan moet ik hem maken en anders moet ik gaan liggen. Dan hebben we een penalty. Al die cruciale momenten die wien in de tweede helft. De eerste helft wie het eerste kwartier van de Harkemasse Boys. Daarna weer Hoek wat beter en scoren ze uiteindelijk de 1-0. De fout is van waar, Bouwjus en ik, Huisman de Jong, is er net goed bij. En dan gaat Keil Doesburg alleenig op de keeper aan en scoort hij uiteindelijk de 1-0. Harkemasse Boys komt goed uit de kleikeer met de tweede helft. Is dan ik wat beter en komt verzinnen op een Liekense hechte. Goeie actie op een middenveld, goed terugzetten. Dan komt die bal hier uiteindelijk bij Arton Moesliu en die scoort uiteindelijk de liekmakker. Het cruciale moment is uiteindelijk 4 minuten van tijd. Dit is eens een ingooi. Het is hierbij moeilijk te zien, maar loom je maar, het is een ingooi. De scheidsrechter jouwt een corner. Dat wie het absoluut net. Die corner, 4 minuten van tijd, die wordt naam. Wordt verlengd en bij de tweede peel wordt hij dan niet nog intikken. Heel zoer voor de Harkemasse Boys, want Hoek komt op 2 en dat zult ik blijven. Hoek dus terug naar de finale, het zien IJsselmeervogels. En Harkemasse Boys is uitgekeken tot dit doelpunt van Leiden. Maar het doelpunt hier nooit wezen mochten. Want zomaar, maar, moeilijk te zien of hij over de zijlijn is, maar een corner is het absoluut net. En dus binnen 3 cruciale momenten waarbij de scheidsrechter net fluit in het voordeel van Harkemasse Boys. Het is heel pijnlijk, omdat als je een wedstrijd speelt waar je de mindere bent, en dat gebeurt ook wel eens, dan heb je er vrede mee. Maar ja, het was misschien niet allemaal helemaal fantastisch, maar ja, je doet het goed. Alleen ja, je bent op besliste momenten, hebben wij niet het meeste geluk aan onze zijde gehad, houdt daarop.